is nou die vrachtmotor waar ons nou ons spelers en zelfs de mensen ook gevoerd. Dus je kan zien als je nou rond en kijkt, is al die treinen wat ons trek ze maar aan, zo, die mensen, bij die lorry nou, trekken ze maar aan en dan doen ze maar ons spanpraatjes samen. Maar als het nou, zoals geen dat doen, zo'n spanpraatje, dan kan als het nou heen, dat doen ze zomaar als binnen. Nee, luister, wij moeten, zoals het kapitein, maar ongelukkig geloof ik geloof daarin dat elke ou in zijn positie is een kapitein. Lijn staan, ons gaan die bal vat. Ons gaan proberen om die bal te krijgen, want dat is al met hier als je die wedstrijd gaat spelen. Dus kan niet die bal, zo die wedstrijd spelen zonder die bal. So kom ons vat die bal voor en toe. Maar kom ons bescherm ook elkaar met die bal. Nee? En laat ons rugby smart spelen en safe. Hoe lijkt dingen? Is hij tevreden tot dusver? Niet baie goed nie, maar ons sal nog momentum opgee, so daarby glo ek. Julle is bietjie agter, né? Ons is redelik agter, ons is so 10-0 voor agter smeer. Nee, ons sal optel. Maak nie fout nie. En hier vandaan, als dit kan, is het niet veerdig van. Dus weer eens, het is niet een mooie dag geweest, nie, maar ons het die wind gevat zoals wat ik kom. Je moet kijken wat ik hier bij was staan. Weer gaat bij jou van die oefentheater. Maar dan moet het redelijk werken. Ik weet niet of jullie nou slecht voelen, maar ik is slecht. Dat maakt nou net was sterker voor een toren zo lekker oefenen. Kom. Hou maar! Yes! Hou maar! Yes! Hou maar! Yes!